Kelvin, voor de neutrale toeschouwer, was dit een heerlijk duel? Hoe heb jij hem in het veld beleefd? Ja, ik denk dat wij de eerste helft sowieso de overhand hebben. Krijgen we nog niet super veel grote kansen. Er komen goed voor rust door een goede goal van mij, denk ik. Maar ja, hoe we de tweede helft starten en ja, dat mag eigenlijk niet. Ik denk dat we slordig waren. Elke keer als we de buitenkanten zochten, dan verloren we veel te snel de bal. We moesten elke keer van kant naar kant spelen, moesten we eigenlijk doen. En ja, we verloren daar veel te makkelijk de bal. En dan krijg je een wedstrijd op en neer. En met, zelfs met 10 man, dan komen zij eruit, maken ze nog 2-2. Ja, dat mag eigenlijk niet van onze kant. Maar dat jullie hem er wel weer uitslepen, zit dat dan toch in die ploeg dat jullie absoluut weigeren te verliezen? Ondanks dat we allemaal weten dat er eigenlijk voor jullie weinig op het spel staat? Nou ja, tuurlijk. Ik denk dat we de tweede seizoen zelf, we hebben nog niet verloren. Dus we wilden die reeks ja, doorzetten. En dan moet je gas blijven geven. Maar als je dan toch op 2-2 weer komt, is het toch vervelend. En zo onnodig. En dan wordt het ook steeds zwaarder of zo voor je mentale ja, ding. Dus, maar uiteindelijk ben ik blij dat we nog de 3 punten hebben. Ja. Vlak voor rust maak jij ook de 1-0. Was dat een typisch Kelvin Stenks doelpunt? Bekeken schot in de hoek? Ja, ik zag Pruppers been uitsteken. Toen dacht ik, ik schiet hem door zijn benen en gelukkig viel die goed, dus ik ben er blij mee. Eerder in die wedstrijd had je ook nog een bekeken bal die van de lijn werd gehaald door Nuiting. Ja, ik zag hem open en ik kon iets te weinig kracht erachter zetten. Was jammer. Ja, aardig in vorm was je deze wedstrijd. Heb je het achterhoofd nog van, ja, de competitie is voor mij niet volgende week over, want ik wil nog een mooie zomer meemaken. Kortom, in oranje komen. Hoe ben je daarmee bezig? Het zal een mooie bekroning zijn. Tuurlijk speelt het in je achterhoofd, maar ik ga het zien. Dankjewel. Alsjeblieft.